In Tjomeren wordt bij de molenmaker druk werken aan een wjuk. Het is er een uit één stuk stiel, staat het jet. Een protamoen hebben er een uit 2 stikken, maar die zijn net sterk genoeg. Het riek houdt nou yield om dat probleem op te lossen. En dat vernemen ze hier. Het betekent dat wat extra druk te hebben, dat bepaalde klanten van ons waar zo'n deelbare roer in de moenen zit, dat we die zo snel mogelijk vervangen willen. Want die kunnen de moenen weer draaien. Landen gaat het wel om zo'n 60 moen en daar ben een heel soort wjukken. Er komt nog bij dat het extra riekschild maar voor een behind periode beschikbaar is. En dat zwaar het verdrokte. Ja, alles moet wel oorzet worden en er zijn maar 6 of 7 bedrijven die moenenwjukken maken. Dus ja, de druk op die merk is enorm. Dit bedrijf is net een van de zoon. Ze zwargen toen roden voor dat dit hout op het metaal bevestigen wordt. Daar hebben ze wel even piel mee. En hoe gaat het probleem met de druk dik binnen? De eigenaar van deze moenen had daar in elk geval geen last van.